Zoals je ziet, sta ik in de stal bij mijn lieveling. Lieveling. Video. En ja, mijn zus is ook een video aan het maken, dus zoals achtergrond lawaai zijn. Ja, laten we beginnen bij de start. Oh ja, Franse heet Charisma en ja, het is een merrie. Dus laten we beginnen. Ze heeft echt een irritante staart voor uit te borstelen. Dus zal ik dit even op pauze zetten en zie ik jullie straks terug. Zo, ik heb haar staart gedaan. Nu beginnen we met het andere deel. Dus ja, tot straks. Zo, ik heb deze borstel. Daarnet heb ik hem met de rosborstel gedaan. En nu doe ik met deze borstel. Dus laten we beginnen. Eerst zijn we graag altijd ruiken aan de borstel. Dan moet je het ook wat toestaan. Ja, ik heb haar daarnet al redelijk goed geborsteld. Dus. Nou, en dit is echt veel. Zo super veel. Ik had beter van de tong aan te filmen. Maar ja, het gaat niet altijd. En dus nu ben ik aan het filmen. Dus ik ben even mijn zus gaan helpen. Zo, sorry mensen voor het wachten. Maar jullie hebben niet moeten wachten. Ik kan wel posten. Dus ja, laten we verder doen. Slow Charisma. Oké, mijn hoesje is uit. Klaar. Ik ga ook, maar ik weet niet wie ik ga moeten borstelen. Dat is een probleem. Ik ga Veria, zou ik Veria hebben? Ik weet niet hoor, Velia, en dat komt. Maar doe. Ja, bij mij kan je niet helpen. Sorry mensen, dat is even wachten. Zo, ik ga toch verder doen. Maar ik durf er niet in. Gaat erin? Maar ik weet niet wat niet over is. Oh my god mensen, ze zijn niet van paarden. En ze keer de deur van de stand open. En jij gaat niet de camera I hate you. Eh? I hate you. Je peelde op me. Lekker man. En nu gaan we even naar de andere kant, als je die klaar komt. Zo mensen, ik doe aan die kant. Nu doen we die kant. Sorry, mijn borst laat vallen. En nu ga ik als ik die kant gedaan heb, doe ik straks de manen. Maar ik moet dit bord gaan openen. Sorry. Watchipo. Charisma is. Normaal kan ik. Ja, ze wilde een video opmaken, maar het gaat niet door Watchipo. Dus ja, dan moet het doen. Watchipo, je hebt niet samen. Is het lukt met Watchipo? Nee, je moet het. Watchipo, eet. Maar doe een beetje beks op de grond. Maar dat is waar. Beks daar, bij de tong. Mensen, nu gaan we beginnen met de manen. Hallo, nu ben ik terug met de barenborst. En je mag gewoon borstelen, ze voelen dat niet. Ja? Kom. Ja, nee, die heeft korte manen. Kom. Wil je daar blijven? Ook goed. Ik rijd straks, dus dan moet die extra goed zijn. Maar ik weet niet of je dat gaat rijden. Ik borstel gewoon af. En lukt het? Ja, mensen, nu kunnen jullie het beter zien. Maar het is 4 minuten, dus ik moet afleggen. Doei!